basa nos conversação a bebê. En vandaag zullen we dus starten met een citaat, want ik wil ons gesprek eigenlijk dat het gaat over deze citaat. Okay? Bueno, de minha parte também dá privilégio para estar presente e me meio humana me meinta. Voor mij is het ook een voorrecht om hier aanwezig te zijn tussen mijn broeders en zusters. De minha parte me quero desejamos a cada um também feliz e doce sábado. En ik wil jullie dus ook allemaal een hele gezegende sabbat toewensen. Hebben dia que nós precisamos regocijando, meu irmão. Het is vandaag een dag dat we verheugd moeten zijn. Na primeiro lugar, pastor da sábado. In de eerste plaats omdat het sabbat É is. dizer, nós estamos sossegando e agora no santo de Deus. Dus we rusten op de heilige uren van God. E na de dois lugares nós temos doce clima. En op de tweede plaats hebben we dan goed weer. Aunque não tem calor, Ook al is het een beetje warm, nós toda aqui é muito frio. maar we klagen dus niet dat het koud is. Amém? Amen. Tremendo. De Geweldig. forma que nós estamos começando aqui, caindo aqui, tremendo tema ainda. En in deze warmte starten we dus met een geweldig thema. Ok. Ok. Ik heb para nós pagar atenção na visita aqui. A Bíblia é bom. Ik wil dat we heel goed op gaan letten naar deze tekst. Ok, laten we Kijk naar ons beneden. pergunto para nós por catch no qual de ordem missão. Laten we even goed opletten om op te vangen waar het over gaat. Dus vamos ver a visa reforma na mais grande mestre um lugar meio de pueblo. Dus er moeten dus grote hervormingen plaatsvinden midden in het volk. Tu tá claim que tá wakiendo para dilante na aparição de Cristo. Terwijl ze dus naar voren kijken naar de kruising van Jezus. Reforma de saúde, mestre assim algo meio de pueblo, trabalho meio de pueblo que ainda de não arrasa. Dus gezondheidshervorming moet op zo'n manier plaatsvinden in tussen het volk waar dat nog niet is gebeurd. Mas ele significa En het zegt verder. Intesnan comester talanta paco e peliga de kiko, comimento de carne. Mensen moeten dus wakker geschud zijn over het gevaar van het eten van vlees. O ainda está comendo e carne de animal. Terwijl ze dus nog steeds vlees van dieren eten. Assina peligrando na saúde físico, mental e spiritual. En daarmee zetten ze dus hun gezondheid, fysieke gezondheid, mentale en geestelijke gezondheid in gevaar. Escucha bom agora sobre essa aqui de coisa interessante. En luister nu goed, want hier is dit is heel belangrijk. Esta visa, o pico agora aqui da mitar convertir riba é questão de comimento de carne, lo vai forte é pueblo de Deus, para não cana mais cuna. Velen die nu nog gedeeltelijk bekeerd zijn over het gebod van vlees, zullen uiteindelijk het volk van God verlaten om niet meer met hen te wandelen. Pergunta na congregação. Dus één vraag hier aan de gemeente. Que comimento de carne tem com o quedamento da igreja, sim of não? Wat heeft het eten van vlees te maken met het feit dat je binnen de kerk blijft, ja of nee? Como é isso ele assina tajante? Waarom is die issue zo belangrijk? Ja? Laten we ons conversar mee. Laten we erover gaan praten deze ochtend. Abrir? Está distorsionadamente. Het verwart dus jouw gedachten. Que me si nós vamos ponerle de outra palavra, lo cual que sierva de Senhor nos dice que dice, também tem apostasia, ja? Dus wat onze dienstknecht van de Heer zegt is dat er afvalligheid zal zijn. Ja? Abandonamento de fé. Dus mensen die het geloven laten. Para motivo de comimento de carne. Door het eten van vlees. Ik quero agregar algo a minha vida. Broeder Marco, ik wil iets aanvullen. Algo que nós não compreendemos. Iets wat we dus heel goed moeten begrijpen. Quando nós estamos falando de comimento, dus wanneer we het hebben over het eten, tem te maken com geloof, é decir, nossa crença. Heeft te maken met ons geloof. Tem te maken com vestimento. Het heeft te maken met onze kleding. Het tem te maken com nossa crença. Het heeft dus ook met onze leerstelling. O que me explica com crença? Wat wil ik dus zeggen met de leerstelling? O nós está querendo totalmente de palavra de Deus. Dus dat we dus totaal in het woord van God geloven. É decir, o tema aqui também está centrado, baseado na nossa fé, no que nós está querendo, of no que nós está larga de querer. Dus deze thema gaat dus over het feit over wat we geloven of niet. A sociedade parece que
Want als het geschreven staat, está com propósito. is dat met een doel. E é propósito obviamente que nós também compreender tá? En het doel die we vandaag gaan begrijpen is, Tudo que Deus está pisa nos bahasi, is al hetgene wat God ons zegt om te doen, para nos próprio bem-estar. is dat voor ons eigen welzijn. É decir, meu irmão, não é uma questão que a ministry também explica algo que não é antibíblico. Dus het is niet zo dat AWM Ministries hier iets gaat uitleggen wat niet bijbels is. Nem tampouco nota uma crença, mito de nosso próprio pensamento. En het is ook geen leerstelling in onze eigen gedachten. Tudo que eu vou sacar por de púlpito que a ainda, Alles wat van hier van deze podium weggaat, nada mais e nada menos que a palavra de eterno Deus. is niet meer en minder dan het woord van de eeuwige God. É decir, se você escuta algo novo ainda, Dus als je iets nieuws hoort op deze of ochtend, algo que não para que totalmente na gente, of iets waar je nog niet bij hebt stilgestaan, a sombra da vontade de Deus como eu conhecer luz aqui a mim. want dit is de wil van God dat je dus dat licht krijgt vandaag. É decir, tudo que nós também passa, nós mesmos budget, nada mais e nada menos que Deus, sua palavra inspirar. Dus we gaan ons dus baseren dus op het geïnspireerde woord van God. Mas de conclusão que nós também chegamos na dieta, Senhor, abusado me forma. En de conclusie die we dan kunnen stellen is, Heer, u weet het beste met ons. E ninguém obedecer o pão. En ik wil u dus door uit liefde gehoorzamen. Vamos dar on? Vamos dar on? Zijn we aan? Lá tá. Ok, pues, nossa é hora aí, from the outset, que essa aqui também está uma realidade grande. Dus we weten dit, dus dat dit een grote werkelijkheid zal zijn. A outra pergunta tá? En nu de vraag, Kiko eigenlijk tahasi com a questão de comimento de carne também viva rende na abandonar efeito. en hoe komt het dan dat het ervoor zorgt dat wanneer je dus geen vlees eet, dat je vlees eet, dat jij dus het volk van God gaat verlaten? Você? Papi comeu bem. Papi comeu bem. Praat met mij deze ochtend. Nós tínhamos uma extra para a congregação. Domínio próprio. Ei, irmã, que diz nosso domínio próprio. Ok? Você? Zijn we er? Wat in mijn gedachten komt is, no momento que nós estamos assim caminhando com Cristo, dus wanneer wij dus de wandel maken met Christus, nós necessitamos obediência. moeten we dus gehoorzaam zijn aan hem. Não é isso, pero tem para escrever. En niet alleen dat, maar het staat ook geschreven Que nos culpa do tempo do Espírito. dat onze lichaam een tempel is van God. Se nós não queda comer, lo que não nos tem mais de comer. Als we dus blijven eten wat we niet mogen eten en het ons ziek maakt, Nós está pecando. zijn we aan het zondigen. Antobra Espírito logo que viva de nós. En dan kan de geest dus niet in ons wonen. Antobra carne está Deus logo purificamos. Se nós nesta beza está danhando-nos o templo do Espírito Santo. En dan kan God dus ons niet reinigen, terwijl we zelf de tempel van de Heilige Geest kapot maken. Esse é o meu. Dat wil ik ook meegeven. Ik heb iemand voor mij nodig die met de microfoon kan doen. Dank u wel, zuster Akira. Dus, nós tínhamos uma comissão esse da domínio próprio. Dus iemand zei net, het gaat om matigheid. E outro man que disse nós que esse da obediência, porque Deus avisa nós temos a cielo, se nós não a cielo, a costa se contrário e tapira picado. De verdade? Andere zussen zeiden, ze moeten gehoorzamen. Maar wanneer we het niet doen, dan wordt het een zonde. Wie heeft nog meer iets om te zeggen? Agora que de momento para papia. Nu is het moment om te praten. Você diz, papia, ora aqui. We zeggen praat nu. Of papia nunca. Of zwijgen er altijd. Ok, quem mais? Oké, wie nog meer? Ok, a tu brother aqui. Oké, hier is een broeder. És aqui. Meu nome é Isabel Romano. Gezegend sabbat, broeders en zusters. De hermana que is orati tempel. Dus de zussen zijn net op de tempel. Depois eu então me dou pergunta to
Ik heb toch een vraag daarover. Agora, de como nós precisamos preparar templos, de como Deus quer nos templos de preparar assim. Waarom wil God dus dat onze tempel op die manier voorbereid is? Agora de contra, de como nós meester preparar o templo assim. Dus de vraag, waarom moeten wij de tempel op die manier voorbereiden? Nós temos um back, oké? We komen er zo meteen op terug. Agora nós desmovemos por aí. We gaan even snel verder. Ok. Ja? Agora bom, a pergunta, nos issue of nos tema tá about health, o sello de Deus e a marca de besta. Dus ons thema van vandaag is over de gezondheid, de zegen van God en de merkteken van de beest. De acordo com a Bíblia, nós saco o mundo aqui e também guarda de splits in dois grupos. We weten dus volgens de Bijbel dat deze wereld dus in tweeën gesplitst zal worden. Ok? E gente não que receber a marca de Deus. Dus de mensen die dus het teken van God zullen ontvangen. E gente não que al final lo receber e acaba com a marca de inimigo. En de mensen die dus zullen eindigen met het merkteken van de beest. De Bijbel is klaar in bezit. En de Bijbel is er heel duidelijk Também no saco o apóstolo Pablo e la papia enquanto de apostasia que também pini, meio do povo de Deus, em el último dia. En we hebben dus gehoord van onze broeder Paulus ook dat hij gesproken over afvalligheid van Gods volk in de laatste tijden. Ja, Pablo dice in 2 Tesalonicenses capítulo 2 versículo 3. En Paulus zegt dus in 2 Thessalonicenses 2 vers 3. En dice no laga ningún gente ganhaboso de ninguna maneira. Laat niemand je voorliegen op geen enkele manier. Pas sobre el dia e ilo non vini promes, escucha bom. Want die dag zal dus niet eerst komen, luister goed. Caimento for de fé bim. Voordat eerst de afvalligheid komt van geloof. E el hombre de picar, guardo le revelar e you de perdition. En dus de man van de zonde, de kind van de overtreder, zal eerst openbaar worden. Okay? Mas ainda, no book de Timoteo, capítulo 4, versículo 1. En in het boek 1 Timotheus 4, vers 1. Pablo volve bisa nossa trove. Zegt Paulus nogmaals tegen ons. En dan bisa agora espírito da bisa claramente. En het zegt dus, de geest zegt heel duidelijk. O den quadia. Op welke dag? Den el último dia in de laatste tijden. Algum locai fortife. Zullen er enkele van het geloof afvallen. Até visa, o razão presagita, o não lo pone atenção na espírito não engañoso e na doutrina não de demônio não. Ze zullen dus luisteren naar valse leerstellingen en leerstellingen van duivel. Oké, wacht, dat is importante para nos compreender. En nu is het heel belangrijk voor ons om te begrijpen. Wacht. Tem espírito não engañoso. Dus je hebt dus geesten die liegen. Doutrina não de demônio também tem. En je hebt ook duivelse leerstellingen. Pero o problema não está espírito não engañoso nem doutrina não de demônio. Maar het probleem is dus niet die duivelse leerstellingen en die valse leerstellingen. Sino Pablo demonstra que o ponimento de atenção no espírito não aqui e a doutrina não. Maar Paulus benoemt dus het feit dat mensen hun aandacht neerzetten bij die valse leerstellingen. Pues nós meester por figurar igual qual espírito me está ponendo atenção na gente. Dus we moeten dus goed opletten naar welke geest we luisteren. E qual doutrina me está acceptando. En welke leerstelling ben ik aan het accepteren? A sombra cita espírito engañoso e doutrina de demônio. Want als er dus valse leerstellingen zijn en leerstellingen van de duivel. Pablo de capa poeta iba inevitavelmente na abandonamento de fé. En het zal je dus uiteindelijk brengen naar het verlaten van het geloof. Agora, se nós vamos. En kijk nu goed. Papiando de marca de Deus e a marca de inimigo. Als we dus kijken naar dus het teken van God en het teken van de beest. Nós temos cita aqui na trove de book de Testimonies for the Church, tomo 5, página 206. Hebben we dus hier in het boek Testimonies of the Church, pagina 216, paragraaf 1. Oké, ten de bonte tabisa. En luister goed naar wat het zegt. Esta tabisa, Kiko posso está haciendo rumana de gran trabalho de preparação. Wat zijn jullie nou dus aan het doen in een grote voorbereidingswerk? Me quer bom pagar boa atenção em palavreria. En ik wil dat je goed oplet op deze woorden. Entendeu?
Luister goed. Esnan uta uniendo o mundo. Dus degenen die aan het verenigen zijn met de wereld, Está recibiendo el malchi di mundo. dus zij zijn dus de mal van deze wereld aan het ontvangen. Y está preparando para a marca de bestia. En ze zijn dus aan het voorbereiden op het merkteken van de beest. Esnan uta que me no está confiar bem na mes. Dus voor degenen die niet vertrouwen op zichzelf, Está humillando al mes delante de Dios, purificando la alma, obedeciendo en verdad. dus die zichzelf aan het wegcijferen zijn en vernederen zijn voor het woord van God. Esa final está recibiendo el manchi celestial En die zijn dus de maat van het hemelse aan het ontvangen. y preparando para el sello de Dios. En ze zijn zich aan het voorbereiden op het teken van God. Que mendi es un acto de recibir el marca de bestia of el sello de Dios. Dus het feit dat je dus de zegel van God zal ontvangen op het merkteken van de beest. Nota un cos dico, awe, la nos visa, e testa llega para recibir el sello de Dios of el marca de Dios. Dus het is niet zo dat je een stap neemt en dan zegt, hey, je hebt je test gehaald. Of je krijgt het merkteken van de beest, of je krijgt het zegel van God. Talvez você não põe ênfase riba, recibiendo y preparando. En daarom beleg ik dus de nadruk op het voorbereiden en het ontvangen. Para sobra el tin un processo mará na je. Want het is dus verbonden aan de voorbereiding, aan het proces. Nós daí comigo. Zijn jullie met mij? Tin un processo. Het is dus een proces. O também riba na receber e dos marca na. En het zorgt dus er uiteindelijk voor dat je één van deze twee tekens zal ontvangen. Oké, compartilhar nos. Wil je met ons delen, broeder? Dit is basic. Ok, dale vai. Até lá, PowerPoint, porque é claro que pero lo que nós estamos compreendendo que não está bem da papo. Dus dat wij deze ogen begrijpen, broeder Papo. De contexto imediato. Dus in deze context, Contexto direto. dus in een directe context, Nós estamos compreendendo régimen alimentício. begrijpen we dus dat No sistema de come. dus de manier waarop wij dus eten, No sistema de bebe. de manier waarop wij drinken, No sistema que nós está anda que o templo de Deus dus hoe wij dus met de tempel van God omgaan, está sincronizar perfeitamente com a mensagem final. dat past dus precies met de boodschap, met het eindboodschap. E aqui nós comemos na punta nossa vinhega e terminar a gente. En hier zien we dus waar we dus belanden en eindigen. E mientras nós está avançando a ver meinta mirumara, En terwijl we deze ogen verder gaan, tem o tema aqui, dus in deze thema, a ver de passo, se boa pergunta não vou contestar, of quizás você tem uma pergunta, dus als jij nog een vraag hebt of die nog niet is beantwoord, of você tem uma inquietude, of je hebt een zorgpunt, nós também temos uma secção a ver caminha, sistema de panel, dus hebben we vanmiddag een soort panel, caminha congregação também essa sua pergunta baseada em tema não concordo apresentar. waarin de gemeente dus de vragen zullen stellen die ze gedurende de dag hebben dus die dan stellen. Dus a ideia estava meio para a graça de Deus, nós não também caso confundir. Dus het mooie is dat we vandaag dus niet verward naar huis gaan. Nós também caso taparás que vi. We gaan naar huis met er staat geschreven. Amen? Go ahead, my brother. Yes. Ga maar verder, broeder. Ok, dus nós tínhamos aqui, estava anotado aí para nosso papel? Hebben we deze al genoteerd op ons papier? Ok, dus guarda bom, é um processo para chegar na cada de marca na casa. Dus betekent goed, het is een proces om te komen bij één van deze twee tekens. Ok, dus pensa bom, riba no qual nós estamos. Agora vamos nossa catequista hoje. É serva de Senhor da Bisa, não cuta mitar convertir riba é eixo de comimento de carne. Dus het dienstmecht zijn al degenen die dus voor de herder bekeerd zijn over het eten van vlees. Não abandonar o pueblo de Deus para nunca mais curar. Zij zullen dus het volk van God verlaten om nooit meer met hen te E wandelen. nós entendemos aqui que você está preparando para apostatar ou preparando para que da fiel. Dus we horen dus dat we niet aan het voorbereiden of om af te vallen, of om God te blijven volgen. Ok? Lá nós seguimos. Laten we verder gaan. Mas bom, Kijk goed. mas o papiando de apostasia, Terwijl we het hebben over afvalligheid, nós está papiando de texto que tem riba de Deus. dus hebben we het over een test die over het volk van God zal Ok? komen. Escuta bom? Luister goed. O book de
Great Controversy, página 608 en de Isa. Dus in het boek van Grote Strijd, pagina 608, paragraaf 2. Mientras va según tormenta está acercando. Dus terwijl de storm nadert, Grupo grande of een classe grande die están profesando de mensaje de tercer ángel. Zo'n grote groep die hebben gezegd dat zij dus geloven in de drie-engelen-boodschap. ¿Tienes aquí el mensaje de tercer ángel de Bisa? Weet iedereen wat de drie-engelen-boodschap zegt? El mensaje que de Bisa sin aquí. En de boodschap zegt dit. Si un gente adorar el bestia y su imagen. Als iemand het beest of zijn beeld aanbidt. Y recibe un marca na su frente of na su mano. En een teken ontvangt aan zijn hoofd of aan zijn hand. Die zal ook drinken van de toorn van God die geschonken is in de beker. Y el guardo tormentaco candela y suave de presencia de lamchi y de presencia de ángel lanzando. En hij zal de stormstam geveld worden met vuur voor de aanwezigheid van de engelen en de Heer. In alguma lo subi para siempre y siempre. En de rook zal voor altijd en eeuwig omhoog gaan. Turco ta adorar bestia y ta recibir de su imagen. Voor allen die het beest aanbidden en zijn tekens zullen ontvangen. Okay, que men die es sierva di Señor ta Bisa. Dus de dienstknecht van God zegt. Es nan ta profesar di ta quiere de mensaje aquí. Dus degene die zeggen dat zij deze boodschap geloven. Pero esa es importante, va. Maar dit is niet heel belangrijk, kijk goed. Pero uno al ordo santificar para medio de obediencia de verdad. Maar dus die niet gereinigd zijn door de gehoorzaamheid in de waarheid. Wat het resultado? Kijk nu wat het resultaat is. Dus zij zullen hun posities verlaten. Y join a banda of a grupo de opposition. En ze zullen dus de tegenstanders gaan zich toevoegen aan de tegenstanders. Netamente lo cual es promesita de Bisa. Dus tegenovergesteld van wat de eerste citaat zegt. Ja, que me la nos pega e puzzel lang na otro, cada puzzel pida puzzel que nos hay. Dus laten we elke puzzelstukje aan elkaar voegen. En de wagen hoort het wel eens. En let nu goed op wat er wordt gezegd. Uniendo na mesmo el mundo y participando de su espíritu. Dus terwijl ze verenigen met de wereld en ontvangen van die geest. Nana pinta mira cosnan de mes un luz. Dus begonnen ze dus dingen te zien vanuit hetzelfde licht. En dan zegt ze wanneer de test komt. En dan zijn ze dus getraind om de meest makkelijke en de keuze te maken waar iedereen voor kiest. Luisteren we wel. Uniendo con el mundo, no está recibiendo. Wanneer we ons dus verenigen met de wereld, zijn we dus aan het ontvangen. Ja. Ante la visa, aquí voy a la visa, nanda preparar, que me di nanda preparar na mes con un tipo de mentalidad. En ze hebben dus al een bepaalde mentaliteit opgebouwd. Ja. Con ora con etes bin nanda ben dan confrontar con e tipo de mentalidad de pe. Dus wanneer ze dus die test krijgen, dan zal die mentaliteit naar boven komen. En ik ga je op deze ochtend iets leren. Maar voordat je verder gaat, ik wil iets even heel snel doorgeven. Als we even stilstaan bij het middenste gedeelte van het citaat. Dus ze zijn niet geheiligd doordat ze niet gehoorzaam waren aan de waarheid. Mijn broer en zus, je moet je vandaag voorstellen hoe het komt dat iemand niet gered zal zijn. Dus de Bijbel zegt dat iemand gaat niet verloren omdat ze alleen in het slechte leven. Een heel duidelijk punt waardoor mensen verloren gaan. En ik wil het voorlezen voor jou vandaag. Gaan we mee naar 2 Thessalonicenzen 2. En dan zien we dus dat mensen verloren gaan omdat zij de waarheid hebben afgewezen. Wat is de waarheid? Het woord van God. Dus wanneer God ergens niet
van bewust was, maar God heeft mij bewust gemaakt. É momento que não está ignorante mais enquanto é ponto 1, senão wordt ik consciente de verdade. Dus op dat moment ben ik niet meer onwetend over de waarheid, maar dan weet ik het. En laat me even aan je voorlezen, zodat je weet waarom iemand verloren gaat. En ik lees het vanaf 8 tot 12 en je kan hier eigen bij me meelezen. En pensa nós, é hora é malvado e lo wordo manifestar. Quem o Senhor lo destruir com a roceia de sua boca e acaba com ele com o resplandor de sua venida. Esta é que de sua venida está de acordo com a atividade de Satanás. Escuta bom, futuro poder e señalam e maravilha não falso é poder aqui também, né? Bíblia também no versículo 10 e futuro é engano de iniquidade. Escuta bom, para estão puta perecer, digam. Digam não está perecer, traz de como, mas não compreende digam não está perecer. Nada como assim eles verloren gaan. E também para sombra não aceitar em amor para a verdade. Want ze hebben dus de liefde voor de waarheid niet geaccepteerd. Que conhecem de douche de Jesus segundo Bijbel? Waar genoten ze van volgens de Bijbel? Bijbel também se fala por word salvar. E para é motivo aqui. En voor die reden. Deus também lo manda ribanar influência de error para não querer mentira. Maar hoor ik was ik toen Lugano en dat weer completamente demoniaal. Dus wanneer dit dus gebeurt, dan zal deze persoon helemaal bezeten zijn. Het is een blanco en dan is het een preto toch. Hij zal het wit lezen en toch zeggen dat het zwart is. Waarom? Maar zo liggen in punto que la recebe data sina tanto. Omdat die persoon tot het punt is gekomen dat ze de waarheid zo vaak hebben afgewezen. En dat God zijn bescherming van hem weggaat. En luister eens goed. Als de hemelse heilige bescherming van je weggaat, de prins van deze aarde is Satan. Dan val je dus gelijk in zijn handen. En je moet beseffen dus dat gevallen engelen een lichaam hebben om in te komen. Versículo 12 Vers 12 zegt: Deus está quita sua proteção. Waarom haalt God zijn bescherming weg? Panantur wordo usgar. Quem nunca quer é verdade, mas aí bagunço de maldade. Então, eu ainda vou compreender que o assunto de comimento aqui te marca o nosso carne. Dus nu, deze dag, zou je dus ontdekken dat het eten van vlees dus niet alleen te maken heeft met onze lichaam. É assim, lo que curva cair aqui da gusta. Dus hetgene wat deze gevallen natuur van houdt. E lo que nós da gusta. En hetgene waar wij van houden. Is heel vaak slecht voor ons. Então, em nome de Deus, que se nós consciente de lo que está malo para nós. En daar wil God ons bewust van maken, zodat we weten wat slecht is voor ons. Já que nós estamos bij Eden weg. Dus vanaf dit moment gaan we terug naar Eden. Deus quer ter é pareja. Dus dat God deze stijl. Deus quer ter na liber voor die conhecer é malo. Dus God wilde hun dus ervan weerhouden om het kwade te kennen. Want als zij het kwade niet hadden gezien. Nós não estamos eternamente de harmonia com felicidade eterna de Deus. Zouden wij dus nu in alle eeuwigheid en heerlijkheid met God wonen. Dus de mesmo propósito que Deus tem com sua igreja, meu irmão. Dus dat is hetzelfde doel die God heeft met zijn kerk deze dag. Hij weet wat het beste is voor ons. Ja, we menen nos coração necessita receptivo porque o Senhor me quer aceitar amor para a verdade. En op deze ochtend moet ons hart openstaan om de liefde van de waarheid te ontvangen. Als mijn coração receptivo pensar que we menen. Zorg ervoor dat mijn hart dit kan ontvangen, Heer. Go ahead, my brother. Ga verder, broeder. Dus highlighten kosten de party abon. Dus ik wil nog hier iets onderin benadrukken. Você ora com nos lesa que me digo ora com o teste bini nanda preparar as coisas de banda mais fácil e de mais popular. Dus we lezen dus dat wanneer de test komt, dus voor de makkelijke kant zullen kiezen. Voor de meerderheid. In mental health nanting parikos kunan diyama core beliefs. Bij mental health hebben ze het over iets dat te maken heeft met core beliefs. Fundamentele leerstellingen. Oké, Anto,
Tem core belief ng aki, nanting core belief di kunantiyama conformity of approval core belief. Dus dat je dus een fundamentaal geloof hebt en dan denk je dus, is het laatste nog niet. Dus dat je toestemming geeft, of je geeft jezelf toe aan een bepaalde leerstelling. So, ora conosco mentalidade die Dus wanneer we gaan kijken naar de mentaliteit van de mensen die hier worden beschreven, dus zien we dus dat ze zich heel gemakkelijk rusten op hetgene wat in het algemeen wordt gedaan. Dus zodra er een beetje druk komt, dan hebben ze een bepaalde gemakzucht. Ja, agora escuta bom agora, você aqui não é quando assim. En luister nu goed, en nu gaat het verder. Mas sobra riba tour tentação of tour sedução que o diabo te traz. Op elke verleiding die de duivel kan brengen. Ja, rende, meester, conformar of desconformar. Moeten mensen dus zich daarvoor kiezen of juist niet? Eta aprovar of eta desaprovar. Is het iets goed om te doen of niet? Agora escuta bom agora. Se cada viagem novo com apetite yamariba bom para fazer algo ou comer algo que Deus está desaprovar. Dus wanneer je dus elke keer iets wil eten terwijl God dat heeft afgeraden, e vou conformar, en je berust je toch eraan om het te doen, ja? Bota bezig está desarrollando carácter de conformidade cada viagem novo. Ben je dus een bepaald karakter aan het opbouwen, waardoor je dus heel makkelijk toegeeft. Begrijpen jullie eigenlijk wat ik bedoel? Ja? Nós está conformando e nós está aprovando algo que Deus avisa no hacer. We gaan dus heel gemakkelijk om met iets wat God heeft gezegd om niet te doen. E tiki rumanan simando, essa aqui tá peligroso. En dit is heel gevaarlijk, mijn broers en zusters. Mas sobre karakter, tá é único coisa que nós também vai chelo com ele. Want ons karakter is het enige wat we meenemen naar de hemel. E corda bom karakter tá worden formar of desarrollar. En ons karakter wordt dus gevormd. Basar riba decissionen que nós toma diariamente. Door de dagelijkse beslissingen die wij nemen. Ja? Dus ora ku, osa dia met agora tempo na ya, me chama da training jiu-jitsu. Dus een tijd geleden was ik dus jiu-jitsu aan het trainen. Met agora ora ku nossa chega, ku nossa kuma 30 na escola. Dus ik weet nog toen daar voor eerst naar binnen ging in school. Dia costa com o maestro assim a nós pesar. Is één ding wat de meester ons heeft geleerd het volgende. E digo nós, uma vez que o jiu-jitsu tá dentro. Hij zegt zodra je dus bezig bent met jiu-jitsu, nunca mais jiu-jitsu tá sai fora. Dan gaat jiu-jitsu er nooit meer uit. Me compreender cosa problema. Ik begreep het dus eerst niet. Pero después pensando riba en cos. Maar daarna, terwijl ik erover na ging denken. Você cada technique que você treina. Weet je dus elke techniek die je dus traint. Que como tem quase. Weet je wat je dan moet doen? Botinho repetir e cose constantemente. Moet je dus dat constant herhalen. En botava dat in techniek que nós estava treinando kuchu. Dat was dus een techniek die we trainen met een mes. Wanneer je hand heel snel gaat en dan weer weerhoudt en dan heel snel verder gaat. Dus in het begin dan gaat het niet gelijk. Maar doordat je het zo vaak hebt geoefend, doe je het zelfs zonder te kijken. En waarom denk je? Omdat je gedachten dus een bepaalde patroon weet. Dus dat elke dag dat het weer opnieuw wordt herhaald, hoe je het moet doen. En dan wordt het dus een deel van jouw systeem. Dus esse é peligroso enquanto de inteiro assunto aqui. Dus dat is heel gevaarlijk over dit. Se também tem apostasia por motivo de comimento. Als er dus afvalligheid zou zijn door eten, kan je dus zeggen wat je wilt. Pero comimento é ora
tem conexão comigo com a sua salvação. Maar het heeft eten te maken met jou en deze redding. Vou por rechazar mesmo porque. Je kan het afwijzen als je wil. Pero mi irmão estima, si Dios ponerle como requisito, então me demonstrar uma coisa bem importante. Maar als God dit als vereist heeft bepaald, mijn broers en zussen, ik zal jullie iets laten zien. Si Dios poner como requisito, Als God het als een vereist heeft gesteld, anteriore Kiko ta pone gente pensa que não sinta rechazar e coisa, então toch bij capa de reden. waarom kunnen mensen dan denken dat ze het toch afwijzen en toch zullen eindigen in het koninkrijk van God? Hermano, Dios está preparando un pueblo Dus God is een volk aan het voorbereiden para por viva junto con él, om samen met hem te kunnen wonen. of para Cristo por bini bin busca. Opdat Christus terug kan komen om op te halen. Escucha. Luister, Dame pule. ik zal deze dingen even overslaan. Okay? Nami vai aqui na Oké, ik ga even hier met jou. para me mostrar a conexão da cinta de inteira cinta. Dus ik ga je dus even uitleggen waar het om gaat. Irmão, você agora que botar vista e ver plaatje aqui. Dus wanneer je dus naar deze plaatje kijkt, Hoop de nós te conhecer o assunto. dus heel veel van ons kennen al deze attributen. Quanto de nós não conhecer e obra? Dus wie van jullie kennen deze plaatjes niet? Tu rende conhecer. Iedereen kent het. Pero escucha bom. Maar luister nu goed. Ora que nós vá e plaatje aqui. Dus wanneer we naar deze plaatje kijken, Você a mim diz que mobiliário não tem de plaatje aqui. zie je dus de meubelstukken die dus in deze plaatje staan. Nós temos na altar de sacrifício. We hebben daar het offeraltaar, E lavamano. dus de wasbak. Ja, nós temos na mesa de pão. Dus we hebben daar de broodtafel. E candelar e altar de ciência. We hebben dus de reukaltaar. Me quer que já tiki para compreender algo de assunto. Ik wil je dus hier eventjes meenemen zodat je dit gaat begrijpen. Você se nós vá a história de Israel. Wanneer we gaan kijken naar het verhaal van Israël. E nós volg Israel stap que ela move. En we volgen dus de stappen van Israël. Nós também mira algum paralelo dentro sistema A. Zien we dus een aantal parallellen hier in deze beeld. Bisam. Luister. Promete Israel sair voor de Egipto. Kiko ta ekos kunang ahas. Dus wanneer Israël uit Egypte vertrok, wat is het eerste wat zij toen deden? Abil? Nang amata lamchi, diba? Nang celebra paso. Kutaba ta encerrar, mata lamchi, ja? Unta e sangue riba ko sai ni porta, nang encerrar come lamchi de família. Dus ze moesten dus het lam doden, het bloed aan de kozijnen plaatsen en ze moesten het lam opeten. Oké, volg me. Volg me nu. Kiko te prome mobiliario que tapinha aqui na. Wat is dus het eerste meubelstuk wat je ziet? Altar de sacrifício. Het is het altaar van het offer. Ja? Oké. Después kuna sali voor de Egipto. Dus wanneer ze dus uit Egypte gingen, Kiko taba te siguiente evento quatuma lugar. wat was het volgende wat er toen plaatsvond? Evenement. Nang apasa door di lamang kora. Dat is door de Dode Zee. Oké, Kiko de segundo mobiliario. Wat is dus het volgende meubelstuk? El lavamano. Chi tiene el lavamano trove? Wat ga je proberen met de handen wassen? Au. Water. Aí me ainda me deu tempo me vai de detalhes como. Pero aqui Mas rato não botar tem não nos tem poupar. não. Ok. É de 3 eventos para tomar lugar. Depois que na cruz Alamang Corá, nos recorda, na canta cantiga de vitória, na Sigi, na ganha com problema com Amalek, o povo de Amalek. Diz depois de na outro evento para tomar lugar. Dus daarna zijn ze vertrokken, ze zijn Amalek tegengekomen, ze hebben gezongen Amalek tegengekomen en wat gebeurde er daarna? Mana cai feche. Manna viel uit de hemel. Kiko te de 3 mobiliário. Wat is dus het derde meubelstuk? E mesa de pão. Dus een tafel van brood. Gosta mire? Zien we het? Dus nós mira a história de Israel Dus no santuário. Dus we zien dus het verhaal van Israël in het heiligdom. Ok, agora gami putele den aspecto espiritual. Dus ik ga het nu in het geestelijke plaatsen. Se nós putele den vida cristiana. Dus als we het nu in het christelijke leven plaatsen. Aqui fora, que conta só de vida de gente. Wat gebeurt daar buiten in het leven van de mens?
reconciliação. verzoening. Kiko mas? Wat nog meer? Ja? Confissão. Que men di ting Kiko. Aceitamento de Cristo. Het É verdade? accepteren van Christus is het Conversão, arrependimento. Ja? Berouw. A os escuta bom. En luister nu goed. Pa sombra, se tem conversão Want als er dus bekering is e arrependimento, en berouw, ja? Kiko tá é seguinte stap. wat is dan de volgende stap? Bautismo, não é verdade? Dat is toch de doop, is het niet? Ok? Agora wat é? En nu komt het. Nós demonstramos fé de Cristo. Dus we tonen onze geloof in Christus. El lampo de Deus que está aqui picado no mundo. Dus het lam van God die de zonde weghaalt van de aarde. Como confirmação de nossa fé de Cristo, nós agora bautizar. Als bevestiging van ons geloof in Christus worden we gedoopt. Waar aqui está bem? En let nu goed op wat komt. Aqui está bem. Wat komt er dan? É mesa de pão, tá verdade? Dus het brood. Ok? Dus banda de cu está come sua palavra. Dus naast het feit dat het woord wordt gegeten, Não duvida essa aqui. dus vergeet dit niet. Em deserto ora com mana cai fechado. Dus in de woestijn toen mannen vanuit de hemel viel, Deus a começar a cambiar Israel seu apetite. begon God dus Israël zijn eetlust te De wijzigen. como Deus não adora na carne e come para 40 anos em deserto. Waarom heeft God hem geen vlees gegeven voor 40 jaar in de woestijn? Ah? Uau! Door die, quando nós também temos carne leu final para 40 anos. Dus doordat God dus 40 jaar lang vlees erin heeft weggehouden, Kiko Deus estava segurando de vida de ejemplo de seu povo. wat verzekerde God in het leven van zijn volk? Disciplina, cortesia. Disciplina, Disciplina. ok? Saúde, ok? Gezondheid. Pabotim bom, ok? Abrir? Reiniging, ok? Reiniging. Agora bom, nós não é grita hoje saúde, tá verdade? Iemand zei het over gezondheid. Pabotim bom saúde, Kiko mister tem presente. Om een goede gezondheid te hebben, wat heb je dan nodig? Temperança, Matigheid. escute bom. Luister goed. Boa qualidade de sangue. Een goede kwaliteit van het bloed. Ja? Sem bom qualidade de sangue, Zonder goede kwaliteit van het bloed, bota bem vira mal, bota bem maleza. dan zul je de ziektes krijgen. Ja? Bom qualidade e bom circulação de sangue. Dus een goede bloedcirculatie en een goede kwaliteit van het bloed. Não solamente sei, Dus niet dat alleen, mas se nós guardamos a vida de Israel completo, maar als we kijken naar het leven van Israël in zijn geheel, é environment que Deus põe na mente dus desde de que klimaat waar Jezus nu heeft geplaatst, não por a cumprir o tour e 8 doutrinas de saúde. konden ze dus al die 8 dokters van de gezondheid naleven. De com, Waarom? ja? Outra coisa estava Het andere is, Deus estava só segurar o não estava tinkigo. Bom disposição mental. dus God wist dus dat ze een goede verstand hadden. Ja, me vou seguir número. En ik kan zomaar verder blijven Pero gaan. lo que me que highlight também me Maar encanta. hetgene wat ik nu wil benadrukken is, Wat ainda regime alimentício da cinta. maar kijk dus daar waar het over eetlust gaat. Depois de conversão, Dus na de bekering, den el lugar santo. dus in het heilige, Den el lugar santo tem processo de santificação, irmão. dus in het heilige deel is het onderdeel van heiliging. Santificação den Kiko bota come e bebe e viste. Pablo tá pisa. Kiko kuboso ta come of bebe o Kiko kuboso ta hasi ele para glória de Deus. Dus alles wat je doet, door de ere van God. Tem character development. Dus daar is een karaktervorming. Comimento, bebimento, vestimento, juntamento, whatever you want. Dus in het eten, drinken, je kleding, noem maar op. Nós está formando caráter nan pachelo den assunto aqui. We zijn dus onze karakter aan het vormen voor de hemel wanneer we het hier over hebben. E corda bom santificação significa
En heiliging betekent obediencia perfecto, dus perfecte gehoorzaamheid. conformidad perfecto na Dios su ley, Dus dat we ons volledig toevertrouwen aan Gods wet. victoria riba pecado. Dus overwinning op de zonde. Ja, no stay comigo? Zijn jullie met mij? Nossa mira elenque ora ei de salud y marca de bestia, tu sello de Dios, whatever you want. Zien wij ons nu een leven van gezondheid met het merk van teken van de beest of het zegen van God? Se Dios te sabe não comer, não dá para ser que molestar. Wanneer God zegt eet het niet, is het niet omdat hij je lastig wil vallen. E papiando de carácter, meu irmão, em cima, En wanneer we het hebben over karakter met geliefde broeders en nós zusters, neste saco é curva aqui, dan moeten we weten dat dit lichaam é único medio is het enige middel para meio de qual a mente e a alma pode desarrollar a formação de caráter. dus het kan ons verstand dus eigenlijk gaan werken om ons karakter te vormen. Você compreende que com o diabo está pinpoint para debilitar a curva? En daarom wil Satan dat aanvallen om ons lichaam zwak te maken. Passou exato se debilitar a curva, Want hij weet weer dat het lichaam verzwakt. eta se reporta de caráter development patiënt. Dan sluit hij dus die deur van de karaktervorming voor de hemel. Diabo sabe precies que está assim, meu irmão. Dus de duivel weet precies wat hij doet. E Deus sabe precies. En God weet precies. Romans estima com dieta assim e não está servindo de nada bom. Dus dat zo'n dieet helemaal niet goed is voor jou. E também sei também, ayer me estava falando com algum colega na minha trabalho. Gisteren had ik met een aantal collega's van mij Ando, over. nada me sabe com, Alexis, duas carnes na dal. En ze zeggen, Alex, weet je hoe lekker vlees is? Me digo, né, bota demo liberdade para comer carne. Ik zeg, je hebt wel een vrijheid om je vlees te eten. Anda, impedimos para comer carne. Ik zeg niet dat je het moet doen. Pero me está diz, sinhabo si, Kiko te efeito na de carne, demo curva, riba momente, e de enterbo vida. Maar het leert dus alleen wat effecten zijn van het vlees voor je verstand in je lichaam van je leven. Mas tu me voorbeeld, En ik gaf hem een voorbeeld. de natureza. Dit is in de natuur. Digo, né, boy, je gaat een neushoorn, zo curva. Heb je het lichaam van een neushoorn gezien? Quando neushoorn, dan come carne. Welke neushoorn eet vlees? Olifante, dan come Een carne. olifant eet vlees? Pero de como a curva está fuerte e grande assim. Maar waarom is een lichaam zo krachtig en E me digo, groot? né, comparei com leão. En zij vergelijkt dat met een leeuw. E digo, mas o leão também está fuerte. Me digo, né, Hij zei, comparado nee, a de leeuw is ook leão. krachtig. Tuurlijk is hij krachtig. Pero lá que bom de curva de neushoorn voor de leão. Maar kijk naar de lichaamsbouw van een neushoorn en die van een leeuw. E lá com grande não está En de kijk leão. hoe groot ze zijn tegenover de leeuw. Não nota come carne. Ze eten geen vlees. De com não assim fuerte. Waarom zijn ze zo krachtig? Ja? Mas o time viaja, ele está pensando, não, time tem carne, não somos curva, time tem força. Nee, soms zeggen mensen, nee, je hebt vlees nodig voor je lichaam en kracht nodig. Time tem carne. Je hebt geen vlees nodig. Ja? De facto, me digo, né, você que está passa, se boar leão, seu tracto digestivo, do mais cortico for de vaca, of elefante, of qualquer herbívoro. Dus de darmsysteem van een leeuw is veel korter dan die van een koe of een ander herbivoor. Passou eta vlees eten. Want het is een vleeseter. En depois ele tem que passar sali mais líquido possível para o Want het sistema. moet dus heel snel mogelijk uit zijn systeem. Ja? Pero vaca of herbívoro, Maar een koe of een herbivoor não tracto digestivo do mais largo. is hun darmkanaal veel langer. Ja? Passou a comida e tem que passar de processo muito mais largo também. Want het eten moet dus ook langer door het proces heen. Para por desacir de bactérias, etc, etc. Om de bacteriën en dergelijke te verwijderen. Então, tá pensei, maioria herbívoro não tem dois estômagos. En daarom hebben vaak herbivoren hebben twee magen. Caminha com mina tinha vai comer, prometer wordt verwerkt, acaba pe bij je stoma, caminha tinha dentro desse sistema completo. Dus eerst wordt het verwerkt bij de ene maagdeel, dan gaat het naar de andere maagdeel waar die dus verwerkt wordt voor het lichaam. Então me explique, eu digo eu acho, se você comparar ele com bestia, você mira com nós gente não com overeen, vaca, cabrito, carne, para sombra, nós não aguardamos para comer carne. En wanneer je ons gewicht gaat vergelijken met die van de koeien en de schapen, lijkt die daarop, maar niet op die van de tijgers. Want we hebben dus geen tanden,
vlees eten. Meeting is nog sobra maar minuten aqui. Daar heb je veel tijd voor. Dan na is a mam sabe que ela tá na meeting que eu fico nervoso. Ja, dan krijg je maar geen te zien hoeveel tijd je nog hebt. Patrativo de tema na que nós nos hope tempo. Dus om deze thema's te maken kost het ons heel veel tijd. Babobim palagay de no nos propio pensamento, bij caso a palavra de Deus, tá costando nos tempo. En om het woord van God goed over te brengen, zodat iedereen het alles goed begrijpt, kost het ons tijd. De igreja de Bissau bim predicar 20, 30 minutos. En soms zeggen ze tegen je, kom maar 20 en 30 minuten prediken. Bij casa kan, bij casa. Ik zeg, we kunnen beter zingen en naar huis gaan. Wat is dat? Pero me queda, me da la que brother pone proyectar algo de pantalla para. Er komt nu iets op het scherm. Para nós vai me querer vai sluit af final. Dus zodat we dan hier kunnen afsluiten. Pero guardas que me vou pergunta, vou inquietud, no rock do tempo, a ver o tempo panel, mostra te sim? Maar zorg dat je vraag opschrijft of je zorgpunt, zodat we het vanmiddag kunnen behandelen. Me quero você que cita aqui, sumamente importante. Ik wil dat je deze citaat opschrijft, dat is heel erg belangrijk. Cita que você tem de boek régimen alimentício. Dus dit krijg je over de voeding. Sorry, consejos sobre el régimen alimentício. Adviezen over de voeding. Então, me aconsejado estudiar el capítulo 3, después de nos temas já, En ik wil je adviseren om hoofdstuk 3 te bestuderen. para compreender o que é serva de Senhor para conectar comida. Dus zodat je ziet waar de dienstknecht het eten mee vergelijkt. Me quero para que tu comia me ainda no ponto na vida. En ik wil dus dat je stilstaat bij deze punten. Então, nós durante anos, não? En het zegt dus dat gedurende jaren Senhor está chamando, está sendo chamada na atenção de sua Yunan. Dus roept God de aandacht van zijn kinderen Tocante Kiko. over wat? Reforma pro saúde. Over de hervorming van gezondheid. Agora, nossa igreja adventista Onze gemeente, de Adventisten, é drempel enquanto tema aqui. hebben dus de drempel over deze thema verlaagd. So, se você mira bom, nós temos a única denominação do inteiro mundo. Dus we zijn eigenlijk bijna de enige dominatie van Então, de hele wereld ênfasis ribaende sua saúde. die heel veel nadruk legt op de gezondheid van de mens. Pero segundo anos estão abaixo, Maar terwijl jaren voorbij gaan, é mensagem que abala, sua autoridade abala. is dus de autoriteit van deze boodschap verlaagd. E serva de Senhor também sabe que Deus durante o hopi ainda chamando a atenção de sua na reforma pro saúde. En deze boodschap zegt dus dat God heel lang bezig is om zijn volk te waarschuwen over de gezondheid. Luister goed. Eta de gran rama de obras, Het is dus de hele belangrijke van het werk. de que está conectado com o rama aqui é preparação para Cristo sua venida. En deze rang is dus verbonden aan de tweede komst van Jezus. Wat que está pensando nosso hoor? En luister nu goed naar wat het Juan zegt. Bautista a sali o espírito de quem? Elias. Dus Johannes de Doper ging dus weg met de geest van wie? Van Elia. Pasi Kiko. Om wat te doen? Para preparar o caminho de Senhor. Om de weg van de Heer voor te bereiden. Para assim o pueblo de Deus volve na sabedoria de Euskunan. Dus zodat het volk van God teruggaat naar de wijsheid van de wijsheid. En luister nu goed. Esta representante que estão colocando em Kiko, que último dia não. Het is een vertegenwoordiger van degenen die in de laatste tijden zullen leven. Estão com Deus a confiar verdadeiramente, aqueles Deus ha confiado verdades, estão com Deus a confiar verdade sagrado. Dus degene waar God dus heilige waarheden aan heeft toevertrouwd. Para representar delante do pueblo de Deus com o propósito. Dus om aan het volk van God te verkondigen. Muito bom. De preparar o caminho para sua segunda venida. Om de wederkomst van de tweede komst van Jezus voor te bereiden. Quem Juan Bautista estava tratando nesse cita aqui? Wat was Johannes de Doper volgens deze citaat? Juan era que? Reformador. Juan estava reformista, reformador. Dus Johannes was dus een hervormer.
então pensa-nos, é Ángel Gabriel diretamente fora do cielo. Dus de engel Gabriel rechtstreeks vanuit de hemel. Atuna discurso. Quanto tempo Deus está perto do ser humano aqui? Dus gaf een tijd waar dus God dus altijd verloren met deze mensen. Amor, meu irmão. Door liefde. Para penetrar coisas que nos pedem. Então pensa, ela tinha discurso riba Kiko, riba reforma pro saúde. Hij heeft uitleg gegeven over de hervorming van de gezondheid. Agora me vai a seguinte cita Cubo. En ik wil met je gaan naar de volgende citaat. Na página 84, paragrafo 1. Dus pagina 84, paragraaf 1. Nós também lemos como é parte que a minha não diz sabe. En we lezen het eerste deel waar dit wordt gezegd. Quando nota tá importante que quando tá bisa pensa de je. Johannes maakt er niks uit wat mensen over zeiden of over hun dachten. Quando a tua chamada de Deus, opina sério. Johannes gaf dus de roeping van God. Dit wordt heel belangrijk. Então pensa nós quando a separar de amigo não e de luxo de vida. Dus Johannes deed afstand van het luxe van het leven van zijn vrienden. Quando estava te preocupando tocante o mundo que está vivendo, com a posição do mundo, com a moda que o mundo tem, quando está importante com ele. Dus Johannes maakt zich niet uit over de mode van de wereld, de luxe van de wereld. Então pensa nós, estava te vestir simples. Hij kleedde zich simpel. Estava te manto trajado com cabelo de camelo. Hij had dus een mantel met gemaakt van kameel. Muito bom. En luister nu goed. Estava dar repreensão, imaginava, repreensão permanente de extravagância. Dus hij was dus het tegenovergestelde van de extravagante. E ostensión de sacerdote na Deus que estava dando grande de tempo. Van de hoge priesters van die tijd. Mire aqui, historiador judeu, Fábio Josefo Tácito. Dus een hoge priester, Ela was pensa- heel erg had een hele hoge status. Ela pensa que é judeu lá no tempo de Jesus, andava a vestir geleba na branco, tendo na pia. Ze zeiden dus dat de Joden in die tijd dus die lange witte Então, gilet droegen. ele na que estava assina cauteloso enquanto na forma de vestir. Deze mensen waren zo voorzichtig met hetgeen wat ze aandeden. Não estava da quepa e pai da branco, minha estante logo do meu mosquito. Dus het beeld is dat het kleding zo spierwit was dat je van alles Assim é stricto eu digo na etapa da tame. En zo waren strikt waren de Joden. Agora, então pensa nós que João Bautista, mensageiro de Jesus, En het zegt dus Johannes de Doper, de boodschap van Christus. seu sistema de biba, seu sistema de veste e come, estava com repreensão, pensando que professar, que está sendo o melhor. Dus zijn kleding, zijn eetgedrag en hoe hij zich representeerde was dus een afkeer voor degene die met Gods woord liepen. Aguenta bem. Seu régimen alimentício, Dus João Bautista, zijn dieet van Johannes de Doper. é decir, lo que João estava a alimentar seu mesmo, né? Dus hetgene wat Johannes de Doper at, Lezevam, que tá? lees wat het is. Puramente vegetal. Dus was puur vegetarisch. De langosta, ok? De spreekaan, juist. E miel silvestre. Wilde honing. Wilde honing. Agora, lo que comida by 13 awedilanti, quizás Dus wat hoop we de hiervoor nos gaan nosa. leggen. Quizás hoop de no me irmão. Quizás hoop de nos nosa. Lo Velen van que jullie comida. weten het misschien niet. Botava de saco, ora que o Bíblia diz langosta aqui não. Dus wanneer de Bijbel dus langostin zegt wilde Eigenlijk honing, é uma mal tradução. is het dus eigenlijk een slechte vertaling. De como alguém? Waarom Archenisch? Pastor Juan Bautista não come animal. Want Johannes de Doper at geen vlees. Laat me repetir o que eu disse. Ik zal even herhalen wat ik O zeg. Bíblia te pensa De Bijbel tiracote. zegt, O Bíblia te pensa na Bíblia Santa te pensa tiracote. dus de Heilige Bijbel zegt, O Bibiano te pensa tariba é tiracote não. Ah, Deus avisa de boek de Levítico com por comes, não limpo. dus soms denken wij dus dat het de spreekkamers zijn waar God het over had in Juan Leviticus. Bautista não estava a comer animal. Maar Johannes de Doper at dus geen dieren. Aún estão limpos. Dus ook niet de reine.
Oké, Argenis, bij kamer dan God geven zo met Bijbel is aan die rapport. Ja, maar Argenis, nu zeg je iets, maar de Bijbel zegt dit toch? Maar bisago ku patrese typico na kita kosta no so tempo. Ik zei om dit soort onderwerpen te brengen kost ons heel veel tijd. Porque quasi búsqueda na general. Dus je moet in het algemeen gaan zoeken. Tanto ku Bijbel, spirit e profecia e historia. Dus met de geschiedenis, de Bijbel en de geest en profetie. Para gente ku comprender. Zodat de mensen kunnen begrijpen. Que o mensagem de Deus para nos tempo actual, meu irmão. Wat de boodschap is voor ons in deze tijd. Promete combinado que Juan Bautista está cometindo que sabe se Juan Bautista estava tata é nunca bem preparar e caminho para Jesus primeira venida. Voordat ik ga vertellen wat zijn dieet is, terwijl Johannes de Doper degene was die de weg ging voorbereiden voor Jezus. Segundo o boek de Malaquias capítulo 4, Bijbel te pisa nos. Dus volgens het boek Malachias hoofdstuk 4. Espírito de Elias está volve manifestar no pueblo de Deus. Dus dat de geest van Elia nogmaals bij het volk van God was. E se Espírito de Elias vai manifestar no pueblo de Deus, promete dia grande e glorioso do Senhor chega. Dus als de geest van Elia over het volk van God zal zijn, voordat het heerlijke dag is van de Heer. Botinho ponto começo com que propósito Deus está volve manda Elias. Dan moet je afvragen waarom God nogmaals Elia stuurt. Que doel tem que Deus tem com o doel de volve manda Espírito de Elias. Dus waarom wil God nogmaals de geest van Elia sturen? Não tem nada mais e nada menos para preparar um povo para a segunda venida de Cristo. Dus het is alleen om zijn volk voor te bereiden voor de wederkomst van Jezus. Antes que também dá conta de nosso sistema de comer. En dit betekent ook in ons systeem van het eten. Agora. En nu? Juan Bautista estava a comer lo que na espanhol está worden chamar algarrobos, que vier para Google e busque. Dus luister goed en googelen. Hij had iets dat algarom heet in het Spaans. Algarrobo is tipo de fruta que até hasta dia Yahweh. Dus het is een soort vrucht dat tot de dag van vandaag. E palo aqui está cresce na Israel. Dus deze boom groeit dus in Israël. Okay? É palo que está viva solamente no deserto. Het is een boom die alleen groeit in de woestijn. É palo que não pode suportar grado Celsius boven de zero. Dus het is een vrucht, een plant die dus niet kan groeien onder de 0 graden is. Dus als het heel koud is, dan zal die sterven. Es decir, el palo que de palo que está creciendo en el desierto. Dus het is een plant die in de woestijn groeide. Y ahora su fruta está verde. En wanneer zijn vrucht groen is, está invito un tiracoche. Dan lijkt hij op een spreekkamer. Jainan Nagasaki number langosta. En daar vandaan hebben ze het woord langosta gehaald. No cuanta bata come langosta animal. Dus het is niet dus dat hij dus een levende spreekkamer had. No cuanta bata come e fruta nan aki algarrobo. Maar hij at dus die vruchten algarrobo. Avero dengue section di panel. Dus straks in onze paneldeel. Mita bijna riba screen un video. Dus dan zal ik een video laten zien op het scherm. De un historiador judeu nasci e viva na Israel. Dus van een historicus die woont in Israël. Que eigenlijk het judeu en not christian. Hij is eigenlijk een Jood en geen christen. Pero ela studia Bijbel, ela studia Nieuwe Testament. Maar hij wel de Bijbel bestudeert, dus het Nieuwe Testament. Então, su búsqueda era aclarar el asunto de langosta aqui. En in zijn zoektocht wilde hij dus ophelderen wat daar stond over die langosta. Maar Juan Bautista não come animal. Want Johannes de Doper heeft geen vlees gegeten. En daarom zegt de citaat ons. Nós podemos colaborar com tanto Bijbel, cita e história. We kunnen dus vergelijken met de Bijbel, citaten en de geschiedenis. É cita da Bíblia com seu régimen alimentício estava aqui puramente vegetal. Dus hij was gewoon puur vegetarisch. Vegetal, não? Tem animais de? Dus dat is volledig plantaardig. Zit daar vlees in? Vegetal? Dus als je praat over plantaardig. Agora nós estamos compreendendo que essa aqui está quadra exatamente o Bijbel, aunque tem erro de tradução ainda. Dus dan zien we dus dat dit overeenkomt met de Bijbel, ook al staat daar dus een fout in. E ora nós fazemos um busqueo general histórico para essa aqui que tem langosta com quanta tá. En als we dus de geschiedenis gaan onderzoeken en ontdekken dus wat de spreekkamer inhoudt. Que ben aan tarde, aan mijn hinta, mijn humana. Nou, deze ochtend, mijn broeders en zusters. Ja, acaba nós ter vista. Dan hebben we nu al een beeld. Deus te chama suyunan na reforma pro saúde. Dat God zijn kinderen roept naar de hervorming van de gezondheid. Waar? Globe
Life Center, nota nanti o binsia, gente binsia, nós é geluk. O conhecer a palavra de Deus tocante com o comimento de carne está mal. Dus Global Health Center is niet degene die ons moet gaan onderwijzen over dat eten vlees niet goed is, want we hebben de boodschap van God. Gran parte de gente na Itateu não está querendo em Deus. Heel veel van die atheïsten geloven dus niet in God. Pero tananti o binsia nós, lo que Deus já pisa nós cava. Maar moeten zij ons niet gaan onderwijzen dat God ons al lang heeft geleerd? Até mensagem também ainda está lá nós para quieto e aceitar o amor de verdade, irmão. En de boodschap van vandaag laten stilstaan en de boodschap van de waarheid accepteren. Que men avamente Deus da sua chamada. Dus op deze ochtend doet God zijn oproep, Para nós volver naar Eden. zodat we weer terug kunnen gaan naar Eden. Gênesis 1:29. Genesis 1:29. Puramente vegetação. Dus volledig plantaardig. O Deus original sabe bem Dat ainda. God jullie allemaal rijkelijk gaat zegenen. De querer papo nós, tá bom, nós vamos terminar, você como quer avisar algo, uma palavra de oração. Ik weet niet of je nog wat wil zeggen. Eu bisa ku rende preparar ang mes na pergunta na sa virado do baita hot lugar. Ik zou zeggen, bereid je vragen voor, maar straks zal het echt heel heet worden. Virado nos por abrir for mas. Dus straks kunnen we wat meer dieper op ingaan. Sinay ko nos por compreender a voluntad de Dios com mais claridade. Zodat we het woord van God met nog meer helderheid kunnen begrijpen. Deus está preparando um pueblo para a segunda venida de nosso Senhor Jesus. Dus God bereidt het volk voor de wederkomst van Jezus. A pergunta está se a mim cubo que está preparado para por conta com Cristo na paz hora de vida. De vraag is of jij en ik voorbereid willen zijn voor wanneer Jezus komt. Deus bendicionar cada de nós ricamente. God zegen elke een van jullie rijkelijk. Nós por estudiar a palavra de Deus a fundo de humana semana. Zodat wij grondig het woord van God kunnen bestuderen. Uma tempo permitir Deus para educar-nos. En dat we God kunnen vragen om ons te onderwijzen. Assim é que em verdade nós podemos desarrollar carácter firme. Zodat wij het standvastige karakter kunnen hebben. Assim é que nós por contra com o teste final aqui e passei com êxito por meio do poder de Deus Espírito. Zodat wij de laatste test met succes kunnen overwinnen door de kracht van Gods geest. Nós assim então vamos lá no rato quando nós fazemos palavra de oração. We hebben veel gezeten. Laten we even opstaan van een woord van gebed. Eu orei para assim é que nós por mover para a seguinte seção. Zodat we verder kunnen gaan naar het volgende deel. Láganos isso. Laten we bidden. Nosso amante Deus Todo-Poderoso, Onze almachtige God. ainda nos agradecemos imensamente para o amor para nós. We bedanken nogmaals voor uw liefde. Danke o Senhor para pinta papia nos coração durante toda a hora na ainda aqui. We bedanken dat u nogmaals op onze hart hebt gesproken vandaag. E nós inseguro que vamos seguir papia durante o inteiro dia. En we zijn er zeker van dat gedurende deze hele dag tot ons zal spreken. Para sobre o desejo tá para tu chegar no arrependimento. Want het is uw wens dat we allemaal tot bekering komen. E para nós tur por dentro de meu reino al final. Zodat we allemaal in het koninkrijk binnen kunnen gaan. Dona o pueblo coração receptível, Senhor. Geef uw volk een hart die wil ontvangen. Coração que está disposto para receber a palavra. Een volk die bereid is om uw woord te ontvangen. E para permitir a palavra para transformar-nos. En dat wij toestaan dat uw woord ons gaat transformeren. De maneira que o Senhor cada dia de novo nos por vai estar assemejando mais e mais. Zodat we elke dag meer en meer op u lijken. E assim é o Deus o pronto pero muito pronto. Zodat wij spoeden, maar ook spoeden. Nos por viva de boa presença. Dat wij in uw aanwezigheid mogen leven. Caminha nos por tabata, Senhor, indiferente, incrédulo. Nossa falha de cumprir com a vontade, nossa pedir perdonar-nos. We willen u vragen ons te vergeven op het moment dat we ongelovig waren. E Tata Santo, reformar-nos e revivar-nos. En Heilige Vader, hervorm ons en wek ons op. E Tata de amor, ajuda-nos de agora para dilante, para stap nang kunos também dar, ta stap nang de obediência para meio de fé diariamente de nossa En vida. help ons dat we elke dag weer een stap van geloof mogen maken. E assim é o Senhor, que cada dia de novo nos vai estar preparando para receber de malte celestial. Zodat wij elke dag bezig zijn voor te bereiden om van uw mal, de heilige mal, te ontvangen. E assim é receber de bom marca riba nos frente. Zodat we uw teken op ons hoofd mogen ontvangen. E salva eternamente. En van eeuwig gered zullen zijn. Danke, Senhor. We danken u, Heer.
Limpia-nos de toda injustiça e todo pecado e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Reinig ons van alle zonde en ongerechtigheden in het bloed van Jezus. E cubre-nos somente com justiça. En bedek ons met uw gerechtigheid. Assim é como escuta nossa oração. Zodat u ons gebed mag verhoren. E obra de nossa vida. En in ons leven mag werken. Nós te pedimos em nome de Jesus. Dat vragen wij in naam van Jezus. Amen. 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 Amen.